We zijn hier vandaag bij Machiels Building Solutions op de startactiviteit van Wood Award. Wood Award in organisatie van Bouwunie Limburg. We willen een signaal geven naar de jeugd van tegenwoordig om te kiezen voor hout. Want die jongens die hebben we nodig. Onze ondernemers, onze leden van Bouwunie Limburg hebben nood aan jongeren die kiezen voor hout, voor schijnwerkerij en interieurbouw. Dat wij het 7 jaar meubelgarneren zitten eigenlijk. En wij mogen we toch meedoen met Wood Award. Ja, en ze proberen toch ieder jaar 1 of 2 projecten naar voren te brengen. Het is een zetel geworden, een buitenmeubel eigenlijk. De voeten worden waarschijnlijk van metaal gemaakt. En het binnenwerk van stoffering op een ouderwetse manier met van die veren, met krij en alles erin. Voor eigenlijk een goed zitcomfort te verkrijgen. Het zal altijd fijn zijn om te winnen, hè. Maar ja, gewoon meedoen hè. En gewoon een goed project naar voren te brengen. We zijn ook weer heel verheugd dit jaar dat we weer 16 scholen meedoen, 16 technische scholen. En dan alles omvattend, alle leerlingen die er dan toch aan meehelpen aan de projecten, een 250-tal leerlingen. Naast de Wood Award organiseren we dit jaar voor de tweede keer de Green Wood Award. En dat is een wedstrijd over duurzaam houtgebruik. Het idee is dat we langs gaan op scholen en dat we met de jongeren een vorming doen rond wat is nu eigenlijk het maken van een duurzaam werkstuk uit hout. En de klas die daar het best in slaagt, die belonen wij met een prijs. Het idee is dat je met een hoge drukreiniger het vuil van een betonnen muur wegspuit en dat je op die manier eigenlijk een propere graffiti maakt. En dat refereert een beetje naar het feit dat we proberen groen werken, dat we denken aan ecologie en dat dit toch belangrijk is voor deze Wood Award.